Hallo, oh kut, nee, dat bedoel ik niet. Ja, deze bedoel ik. Hallo! Dit is echt, dit gaat gewoon een beetje slecht. Maar hoi iedereen, hoe gaat het met je? Met mij gaat het goed. We hebben een beetje, ik zit in Among Us. Ja, ik heb Fries proberen te verstaan, maar ik ken er niks van. Oh, dat is wel een beetje, een beetje, ja, slecht. We hebben nog een plakje voor iemand die marvelt waar mooi is met Among Us. Er zit in, we het Discord linkje hebben wij in de beschrijving staan. Dus als je maar wil het wel, dan kan dat. Er is al een plakje voor iemand. We zijn allemaal van nog een meisje. Dus dan kun je hem gezellig mooi wel. Hallo Tiska, hoe gaat het met jij? Hoi Tiska. Maar ik heb hem echt dramatisch mooi. Kijk je eyeliner op die mooie informatie. Hele mooie informatie. Ik heb mijn make-up geworden, was er oké. Maar begin nou poef. Poef. Machine, begin hierheen en dan geef ik me naar Among Us. En dan ben we maar iedereen. En een Lars. Lars, ben je het leest al? Hey Lars, de code zit in Among Us. Oh, we zijn al wel het zien. Ja, hij is al lang begonnen. Daarom hier ik even saai, hij is al lang begonnen. Hieke, ik, Edwin, sorry, we zijn allemaal met zien. Helaas. Dan moeten we Lars nog even erin hebben. Lars! God. Zo. Ik meestal even wat loerders staan. We hebben 2 Marijes. Dus dat wordt wat. We hebben 2 Marijes. Ja, dus dan wordt het... ja, nee, we hebben één Marije en E-Girl Marije. E-Girl, dat is door, maar dat is red. Dat is het E-Girl. Oké, dat komt goed. E-Girl, oké. Dan zullen we beginnen? Oui. Dan gaan we beginnen. Oh. Oh, ik wil gelijk beginnen en iemand left de game. Moeten we nou weer wachten op degene? Of we gaan gewoon beginnen? Ja, wie is bakkelijk? Wie is bakkelijk? Wie is bakkelijk? Die is er krek on. Ja. Maar dan begin ik lekker mooi. Hoe heet het? Ik ben Edwin. Oké, gezellig Edwin. Wij gaan nou gewoon lekker beginnen. Zo. Hallo. Sorry Erik, ik ben al begonnen. Oef. Joejoe. Oh, ik ben crewmate. Dit wordt wat. Dit wordt echt wat. Oké, welke ik wil even swipe card. Lars! Lars is mijn buddy. Alleen er. Ik moet card swipen. Dup. Ja! In één keer! Oh. Ik ga naar map bij. Meestal moeten we wel even een microfoon hebben uitwan. Jij kunt ademen. Ik wil crack. Wil ik daarheen. Waarom? Waarom zit Marije? Marije. Oh, deze is een poppet. Marije, toe nou! Henry, pak de bovenste. Pak de bovenste. Dank je. Mooi. We maken houden. Ik ga er nog mee bij. Zoekenballen. We hebben gewoon zoekenballen in de game. Dit gaat echt goed. Wow, in één keer. Als ik met Fries praten, nee. Eigenlijk nee. Oh, dan mag ik een minuut wachten. Zeker, ja. Ik moet een minuut wachten. God. Maar we gaan zien als meesten gaan killen, ja of nee. Maar, ja. Ik moet hierheen. Jee, ik doe gewoon lekker mijn tasks. En, ja, hij doet het. Woep. Waarom is er nog niemand die? Waarom is er echt nog niemand... Niemand is nog... Dit klinkt heel hut. Oh. Oké, we gaan weer verder. Oké. Zo. Bloep. Ik ben al letterlijk al bijna clear. Wat is dit? Henry? Oh, Henry doet dat. Ik ga naar admin en ik ga gewoon... Sowieso is Marije net.
Hij is phone in admin. Bij admin. Ik ben e-girl, ben ik Shinkaam bij Reactor. En toen ben ik met bij die, want ik heb die medicijn, zeg maar. En toen ben ik naar helemaal rocks naar de map West. En toen moest ik bij admin een task wel en toen Marije leidde die. Waar? Ja. Ik heb letterlijk geen idee. Ik heb Nee, ik keek wel lekker. Ik heb lekker skip foto dan. Oh. Ja. Ja. Ja, ik kijk bijna mijn tas clear. Dat is lekker makkelijk. Dat ben ik. Dat is Doeren. Doeren doe ik even wat loerder. Zo. Succes. Oh, ik ga wel even hierheen. Henry, dat is mij net emotie. Ik moet hierheen, mooi. Thank you. Top, dan heb ik deze clear. Ik ga naar admin. Hopelijk niemand geeft naar je demo. Oh, waarom? Ik moet toch deze... Zo'n 1, 0, nog een zo'n... Ja, hij doet het. Inderdaad. Het is zo druk, want wij horen alleen jou en dan heb je super lange stilte tussen. Oh! Oh, wacht. Haha, de test op de audio zit. Nou zit die wel on. Oepsie. Oeps. Oh. Oh, oeps. Ik heb hem. Ik ben pro-gamer. Zo, ik moet even dingen uploaden. Ik ben echt goed bezig, jongen. Ik ben echt... Waarom was mijn dim? Ik dacht dat het zoekballen weer. Dan ben ik deze. Dan ben ik deze. Dit is gewoon... Ja. Sorry, jongens. Ik ging mijn test op de audio. Ik ben in een pro-livestreamer. Ik ken er niks van doen. Ik ken er niks van doen dat ik een pro-livestreamer ben. Volgens mij zeg ik Lars Fenton. Ik stond er wel in de hoek inderdaad, maar ik had al 2 keer haak die Sean, dan get er een alarm houden en dan rest er daar pontificaal van vod. Ja. Dat weer krijg ik mijn oxygen, ik kom eraan en dan rent ze precies de kant op van West Heen. Ik ga net zien welke story. Ik ben nou, hoe heet dat, nice reactor naar boven. En ik zeg, is dat een nice security, denk ik? Ja, ik sta in security. Ik zeg, die vent staan. De kist waar ze eruit wist kwam, maar... Nee, ik zit Shan of de rugs bij... de vent in dat... reactor? Nee, bij security, bij die... Ik dacht dat ik zeg dat er iemand vanuit met bijna electrical venten, maar dat weer blijkbaar net zo. Maar ik snap dat het ook en kom als dan ik daar... Of ben ik daaruit kwam. En wie is er met oxygen? Wie is waar toen naartoe gegaan? Ik stond de card swipe en daarna heb ik de code nog ingevoerd, maar er stonden 2 andere de code in te typen. Ik ben naar O2 West en daar heb ik hem oplost. Oké, en wie stond daar nog meer? Ik ran inderdaad voor, maar ik dacht dat het een overkant van een map hier, dus... Ja, dus wie daar nog het lichaam is gevonden in admin. Ik ken bewijs dat ik er net ben, omdat ik nog een card-swipe had. Ja, en ik ben bij admin langs geweest. Daar ben ik heel eerlijk in. Maar toen ik wegging, waren ze beiden nog levend. Oké, ik heb geen flauw idee. Alleen ik weet niet meer precies wie er... Ik weet dat Hieke er was en nog iemand. Ik weet alleen dat zoekerbollen heel stil is. Volgens mij was dat oranje. Ja. Volgens mij was oranje erbij. Ik zei ook op oranje, want die ene hoeft er maar
denk in je derde meidje of twaalfde derde meidje dan? Ik denk dat het zoekable is, want ik denk dat jullie allemaal het niet kunnen zijn als jullie elkaar hebben gezien. Ik heb vandaag heel wat leuks gedaan. Nee, maar volgens mij heb ik Hieke en Sukeballen daar gezien. Hij heeft op zichzelf gestemd. Nou, dat is dat we doen. Dat is ook een yes, de eerste is er. Als er B staat, dan Mr. B. Ja, alsje. Yay! En we hadden nog INH, hè? Ja. Het is sowieso Lars. Het is sowieso dan de nice Lars op die orenknaap die vet stil is. Tuut. Maar Tiska, ik heb je op zich net heel veel subsidieën. Ik heb wel pizza eten. Dat is het belangrijkste. Pizza eten. Oh, pizza is lekker. Dan had ik nog navigation. Wow, vertel. Nou, ik heb je het Robloxt. Want ik verveelde mij. En toen, ja. Toen moest ik dit nog aan het regelen toen. Ja. Oh, ik ben dan naar de cafeteria en ben ik klaar. Ik ben klaar met mijn tasks. Oh, en ik heb al een beetje lijf met mijn buik. Maar dat komt meer, dat iets... Oh. Het is Lars. Lars staan we... Nee. Waarom kills toen letterlijk voor Nee. Haast, ik doe kills Lars. Ik word tegen die parten, maar doe ik zelf repart. Ik Robin, letterlijk... Marije, doe Masmileo, want het is echt Lars. Ik heb jou net gezien, dus ik vertrouw het eigenlijk op zich best wel, ja. Marije, even Lars, 100%. Nee. Waarom zoek hem killen? Nee, doe zelf repart, zelf. Doe was de Elise kill. Nee, sorry, waarom zoek dat ding outlet again waar ik zelf nice zie? Dan zoek toch eerder het oren ding outlet again. Welke oordeel? Dat reactor, ik sta letterlijk nice O2, dus waarom zoek dat dan outlet again? Ja, omdat dan als ik net woer dat iemand die kant op... Ik heb geen idee waar jij was, ik heb jou niet gezien. Ik sta letterlijk nice die in O2. Nee, helemaal, dus het is nice me. Nee, bij Marije sta ik bij O2, die kwam er letterlijk naar binnen. Ik heb geen idee meer. Ja, nou, wie al won, mooi. Fucking Marije. I don't know. Ik heb fucking Among Us dementie. Yo, bam. Ik zei die kill. Ik wist het gewoon. Het weer echt zo van... Het is die en Lars. Ik zeg Lars, Elise kill. En ik word ergens naar boven om zeg maar, die knop in te drukken. Ja. Kom maar, meest kunnen nog gewoon ja. Lars! Ja, maar... Lars! Hika! Lars! Dit weet ik een beetje Marije die letterlijk zit. Ja, ik weet net. Ik druk me gewoon op Lars. Pizza met mozzarella? Ja, pizza met mozzarella. Ik hadden elkaar ook al gecleared. Ja. Wij hadden elkaar al gezien en ik had extra bewijzen met hoe heet het, onderin storage. Ja. Wat er nog op 12 mensen kunnen wachten, wie moet er nog in? Ik, sorry. Dat weet het probleem. En nou nog in. Ik net heel volle mogelijkheden. Nou nog in, me. Kom er dan in, Erik, ben je zo cursed memer? Cursed memer? Kan doen, ja, cursed memer. Volgens mij kan ik die heel slecht horen. Ja. Ja, niks. Dan moest even doeren, dan moest echt even die microfoon of iets wat ik heb, moest heel dichtbij die hè. Dan werkt die. Dan werkt hij eigenlijk. Hallo? Oké, top. Ik Erik. Erik, ben je zo cursed memer? Doeren op 200%? No. Ik moet Discord doeren even verhogen. Ja, oké. Ik heb er helemaal niks van. 200%. Ja, ik kijk door op 200%. Oké. Wat nog iemand? Wie moet er nog in? Me. Oké, Erik. De code. Ik heb door op die zit in Among Us. Ik heb er niks van. Daar zit de code. Doeren, steek die microfoon even in je mond. Oh. Ja, dan kan ik het misschien horen. Pas nou op toch. Is de code nou hetzelfde? Ja, het code is hetzelfde in Noord-Amerika. Marije, pas nou op, straks stek je die microfoon echt nog in zien moeden. Zo goed? Dat ja. Dat is wat maar net hè. Dat zeer aan de eren. Oef. Ja, ik heb ook in mijn chat geëreept hoor. Oef. Vinden ze vast heel leuk. Ja, heel leuk. Zucht. Oh, die ene twee mensen. Waarom ging je joinen? Omdat het Noord-Amerika is, server. Dat heb ik. De server is Noord-Amerika, de code is letterlijk gewoon wat daar staat. Yes, I know. Dus dat is het. Oh, dat is Doeren, die is helemaal voor het... Zoekenballen. Zo.
Binnen nou, wat er nou nog meestal komen was, begin ik nou gewoon letterlijk. Ja, hallo. Ja. Erik, kom dan. Hi. Het is letterlijk een code wat invoeren was. Erik, schiet op. Het is letterlijk een code. De vorige keer duurde het bij mij 4 minuten. Hoe dan? Dance party. Jongens, even kroepen. Even kroepen, yes. Yes. Even kroepen. Lars, kom kroepen, kom. Ja. Even kroepen. Social distancing. Oh jongens. Net corona-proof. Net corona-proof. Oh, de Wii U het Walibi Friday Night, maar Walibi die zou ik gewoon letterlijk... Wat? You're disconnected from the server. Hoe dan? He can't join. Doe je iets fout? Ja, het is Noord-Amerika. Als net de server dat weet ik ook niet. Als dat een ziek kan net Noord-Amerika staan, als dat is Europa, Noord-Amerika en dan privé server. Heb je alles hoofdletters? Ja. Volgens mij maakt hij er ook. Ja, hij komt top! Top! Dan beginnen we. Eindelijk. Yes. Godsamme. Netzies, jongens. Netzies. Sorry. Oké. Oh, ik ga wel even naar je admin en ik ga wel eerst even mijn kaart swipen. En dan. Yay! Dit is wel echt een. Ja, dan 1-4 jongen. Top. Dat is clear. Ik ga wel naar navigation. Ik ga wel even naar navigation. Me. Anna die is heel suspicious on het wan. Anna is echt suspicious on het wan. Ah, werk. Bloep. En ik ben naar storage. Waar is je phone? Beat ziekenhuis. Oh, met B. Ja, nou, dan denk ik dat ik Hieke wel kan clearen, want wij waren beide bij, wat is dat, helemaal voor in het schip? Ja, de weapons. Weapons, navigation. Ik en Marije, dus Eagle bij het backend. Ik wil mijn test van bij communications. Wacht even, waar win Doe en Hieke? Wij winnen onder de rechterkant van de map. Ja, navigation, echt helemaal aan het einde waren we navigation. En ik daarvoor was ik bij O2 en toen heb ik haar door de gang zien lopen. En daar win je hem nou ik? Ja, echt helemaal. Ik wil richting storage zone gaan, want daar heb ik een task. Dan zeg ik die Lars. Dat ik een task hier. Ja, ik was nog ik ben als Hieke nou is hij Zal ik het samen zeggen? Ik wie de heet aan de rechterkant van de map. Ja, kijk, alleen hoe krijg ik zoals Hieke zei dat ze nou navigation stand wist aan het liegen. Nee. Ik heb haar gezien voordat ik met de task begon. Ja. Ik ga gewoon lekker skip fouten, want het is voor mij skippen. Skippybal. Het is sowieso Remco, want ik was de hele tijd bij hem. Thanks. Maar dat betekent dat stuk de imposter is. Sorry jongens, ik moet even boer letten. Ik ben allebei de imposter. Ja, maar even, wat nou als dit echt zij is? Ja, dat weet je niet. Welke hier ik nou? Deze toch? Ja, deze. En dan ga ik lekker naar electrical, want dan ga ik alles, deze, ga ik de wan. Ik heb deze, poef. Want hier heb ik het draaien, deze doe ik gewoon lekker achter elkaar. Nee! Tik, tik en tik. En dan maak ik die, hè. En bloep. Communication. God. Wat is daarheen? Waarom is het Burp County in? God, Tiska. Nee. Gist nou al mijn boeren, gist tellen? Als nou iemand komt. Waarom komt niemand naar de reactor? Waarom komt... Dank je. Dankjewel, Henry. Ik deze. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yay, die hekken clear. Upper engine. En dan maak ik weer waarschijnlijk terug naar dinges. Dan maak ik weer terug, want... Ja, dat.
Wee. Ik wist het. Dank je. Nou ben ik die. Oké, waar zit het net? Want wist hij in Meisje 2 in Electrical? Lars en Remco zijn het niet. Hendrik net? Ik weet in Communications maar nou iemand. Ik had zo'n vaag gevoel. Ik vond Hieke zus, maar dat is... Die is nadat we allemaal bij de reactor waren, zijn die naar beneden gegaan en dan voorbij Electrical gelopen. Dus echt door de storage en zo. Ik vind blauw, donkerblauw vind ik best wel vandaag, want... Ja, waar de Marijs ben je inderdaad langskwam. Want... E-girl en gewone Marije. Doeren, dan was echt... Oh, wacht even. Ik was onderweg naar... Doeren, als zo praat, alsjeblieft, praat dichterbij je. Ekko ben ik deer, maar we jaren die echt net Ekko hebben die op 1200% zitten. En als die microfoon echt dichterbij die dan. Dankjewel, dat ben je mededeling. Goed zo, Hieke. Maar ik weet niet alle rompjes echt op niet rollen, dus ik weet net waar ik... Oh nee, dat jouwt niks. Nou, dan kan je beschrijven waar het ongeveer is. Dat helpt ook. Deze, de reactor die A en die donkerblauw die rond voort. Dus... Big sus. Marije met Griekse ei, wat heb je te zeggen voor jezelf? Ja, ik kom naar een task daar. Maar de reactor ging af. Ja, op zich, dat doe ik ook heel vaak, dus... Ja, als het nice is. Ja. Als je ernaast staat, vind ik het wel een beetje apart. Maar aan de oorkant als snijden in het speeltje, dat is misschien soms net terug. Nee, ik ga het duwen of juist of pas installeren. Oké, als er een reactor of O2 afgaat en je staat ernaast, dan kun je er beter gewoon naartoe gaan. Want als het afgaat, dan zijn we gewoon allemaal verloren. Ja. Bij deze. En ik vind het excuus, ik heb helemaal niks door, vind ik niet echt legit, want je hele scherm knippert. Ja, nou net terug, maar was maar de waan bedoelst. Ja, dat snap ik, maar je hebt wel door dat er iets gaande is. Maar waar stemmen we op? Ik denk dat ik ga gewoon skip foto. Ik had mijn task. Hij was in een storage in ieder geval. Ja. Dit is... Zo zou nog 6 mee. Ik ga met Remco en Lars ondertussen kleren. Dit is gewoon... ja... Ik ben die burp count. Ja, ik ben al lang deer, jongens. Voor de meesten die kijk, kom in deze lijn. Ik ben deer maken. Trommarije. Kutmarije. Oh, dat mag dit zeggen ze. Oeps, sorry. Ik mag net iets wezen. En ik ben 2 Marijes. Oepsie. Shit, dat is orenmarije. En dan heb ik nog steeds maar een orenmarije. Ik doe gewoon lekker mijn tasks. En dat is clear. Oké, ik ben een communication en dan ben ik eigenlijk clear. Shit, Marije die gaat venten. 3, 2, oh. Ik dacht Marije gaat venten. Marije, oh. Yo, Big Sus Red. Wat de fuck, die roem gewoon voort van de reactor. Ja, doe ons letterlijk. Krijg zij dus nog uit kerst net terug aan en nou is doe letterlijk zelf wat van de reactor als hij oud. Ja. Waar was dat dan? Om eerlijk te zijn, ik weet niet waar je het over hebt, maar ik weet oprecht niet meer wat ik aan het doen was. Want ik heb gewoon fucking Among Us dementie. Dus... Nee, deze keer de Bibi net niet, sorry. Nee, helemaal prima, vote me er maar uit, maar ik ben het niet. Dat zeg ik nu al. Ik heb al gestemd, dus... Ik heb al een skip foto, want ik weet het echt niet. Ik weet oprecht niet waarom dit ineens zo... Ik vind het wel leuk dat er in uitgaat. Joejoe. Wat? Oef. Oh, die ze zijn echt dom bezig. Ze zijn echt dom bezig. Ik ging wel lekker mijn tasks doen en dan ben ik clear. En nou ben ik al clear. Ja, ik ben clear. Ik ga nou iemands band. Hoi Marije, dancing. Dansen. Ik ga eens achter Anna aan. Ik ga zien wat zij doet. Ik ga zien achter wie de... Anna de... Oh. Ik ging wel zien wat Anna doet. Anna, wat doet zo? Waarom is dat zo voor erg rondjes? Oh, Mike is het net. Mike is secundair.
Anna, wat dosto. Anna, wat dosto. Je dus iemand zien bannen, die shit Diego op de wacht. Zie arm ban. Oh, dit is van Marije. Oh, Marije is ban. Oh nee. Oh nee. Ik wist het. I knew this. I knew this. I knew this. I knew dit. Ik wist het. Bij admin. Ja, Bij admin. Nou, daar ben ik de hele ronde niet geweest. En Ik Remco kijk ook niet, want ik was de hele tijd bij Remco. Ja. Ik weet Ik ben niet ook bij bij security. Ik had zo'n idee. Laat zeg het. Ik heb zo'n Wat? idee dat het wit of Ik ben bij security. roze is. Ik denk dat het roze is. En dat is alleen nog omdat ik de rest van de groep mij zien draaien of jouw die kant op zeg gaan. En Anna als enigste uit die richting kwam. ja, ik heb die naar die task staan. Ik ben er wel voorbij ronden, maar ik ga niks doen. Ik vind baklak ook wel een beetje sus, want volgens mij is er ik maar weet niemand niet. in admin Ik zei geweest. niks. Ik denk dat dit door Ik kom naar admin. Ik moet even swipecard testen. Waarom was koekenballen? Nou nog. Wat is die bewijs dat je het net best weet? Nou, ik weer aan het wandelen. Ja. Want ik hoor naar mijn tekst staan. En toen zeg ik een dead body. Oké, en waar kwam je vandaan? Maar, ja. Ik kwam van security. Maar dat is helemaal nog. Zoekerballen, jij kwam me tegen. Security, ben jij bovenlangs of onderlangs gegaan? Onderlangs. Maar daar waren wij allemaal. Daar dienen we allemaal. En ik heb jou niet Ja, maar Dat ken oké. ik. Lars, Oké. Remco, hebben jullie hem gezien? Nee, Van mij net. Zus mij maar ik ben het niet. Ik vind ik het sta, sus. ik sta inderdaad met bakken Offer. in de security. Oh, Oh, dat hey, is nog ik. nee, ben dit net is een niet andere. Dit is anders. Oh, kut. Ik ben dood. Lars, hem, taal, hem. Hij heeft het sowieso. Sorry. Fuck! Hoe dan? Jongens, taalgebroek, kuch. Ik zei eens, ik word heet iets van je, hè? Ja, dan letten we er toch weer wat beter op, hè. Ja, daarom. Wat een netzies te wijzen, jongens. Netzies. Wie had die een? Ja, ik had die in, maar. Ik, Lars en Henry ben het net. Dus ik ben al 2 uur. Ja, want wij zijn echt bijna een hele potje Dus- telkens bij elkaar geweest. Ik woon er vol 7, dan is het zoekenballen en Anna. Oké, wie stemmen we als eerste eruit? Anna. Anna? Ja, maar ik vind dit wel heel interessant, want het is meteen, we springen er bovenop. Ja, maar anders gaan we straks dood. Want als we een double kill doen, dan zijn Ja, we maar- dood. Maar wat nou als Jimtwa de imposters binnen en we Wij smieten zijn er nou telkens niet bij uit? jou geweest. Wie ben heel tegen bij die west. Ik krijg een cast uitbaan als dat worst. Ik Ja, heb nog dan iets is het in, al van net, in hè. communication. Ja, precies. Dus ik kan zo bewijzen dat ik het zo ben. Nou ja, dan, ja, Doe. wat op dan is de vraag. Of ben je het Ja. zelf, Lars? Nee, Ja, dat hol. vind ik nog. Ik zie jullie door Anna eruit. Ja, en daarna doen we Elise eruit, want ze beschuldigt nou opeens iedereen. Ik doe niks! Nee, zij krijgt weer nog Ik even. vind Lars nu wel heel sus, to be honest. Oh, nou ben ik opeens zus. Volgens mij Iedereen maakt is, straks... Ching chong chang jung. Lekker, Robert. Volgens mij naar Ja, communications. ik en mij. Er bal wordt even er één stemmen. stemmen. Superballen. Oké. Ja, Anna die het beluistert. Het is heel... Anna heeft mij keeld, volgens mij. Ja? Hoppa. Nou, stay alive. Staying alive. Staying alive. Staying alive. Waarom gaat het allemaal maar staying alive? Waarom geen meest komen in mijn man? Ik pas op Benzie, dus Benzie. Nee, Maaike! Nee. Staying alive. Staying alive. Staying alive. Staying alive. Ik. Het is sowieso zoekenballen en het is... Dinges. Ik kan hem naar pakken.
Doe maar zoeken ballen, doe maar. Stier. Ze moet ik gewoon hier iemand deurmaatje en hij is woon, wist dat? Dus kijken boor. Wat die oren doet nou, wat dat die oren doet. Die zit in storage, ze heeft shields. Wat zijn je storage? Oh jere. Oh, dit is zwevend blokje. Waarom show ik dit nou pas zweven? Waarom ben ik zo? Oké, gaat wel lekker. Lekker jongens. Zei je toch dat het zoekenbollen was? Ja, dat mag nou ook wel. Nou, dan even wachten, kunnen we hem eruit stemmen. Ja, maar ik wil steeds Elise dat als hij het net is, dat ik wel heel flauw vind als dat saasspelers maar. Nee, maar ik heb het letterlijk communications laten zien. Ja, oké. Dat was ook echt mijn laatste task, dus daar had ik wel gelukkig. Lekker. Doe er nog steeds die microfoon dichterbij je ervan. Ja, ik jerde hem nou. Ik hoor hem fluisteren. Ja, dat. Hoi, ik nee. even lekker kroepen. Even kroepen. Lars, mag het eenmaal iemand ons kroepen? Het klinkt zeg maar alsof Dora aan de andere kant van de kamer staat. Ja. En naar zijn computer schreeuwt of zo. Doe er mas echt in die microfoon schreeuwen. Nou, schreeuwen. Dus dat lukt net. Oh ja, nee, Oh ja, nou weet jij die beter. nou is het een stuk beter. Hij is al ekens in. Stap die microfoon een keer nou in die moelen. Doe er door even ekens in. Misschien is dat handig. Door ekens in. Wie missen we nog? Ja, wie missen we? Wie missen we? Ja, zoekballen en dan gaan wij weer beginnen. Hallo, hoi Menno. Menno! Ik zin in een lekker stukje zoekenballen. Zoekenbal is wel lekker. Succes, jongens. Succes. Oh, ik ben weer crewmate. Volgens mij ben ik de patsy net iets de imposter. Ben ik hem net in, dus ik ga wel downloaden. Bloep. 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 Hallo, hoi Menno. Yo, Hiek, ik ben er weer van de vorige keer. Gezellig. Gezellig, jee. Heel gezellig. Maar ik ben nou dit aan het spelen. Ik ben al 0 keer door imposter geweest. Maar, voor de meesten die misschien volgende week wel maart van in Among Us. De Discord zit in de bio. Zoek het samen eens even. De Discord zit in de bio. Ik ben nou zo goed in deze task worden dat ik ja. Ik ga even schieten. Piu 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 piu. Ik zit midden in een task. Zo, clear. Oh, mooi. Piu piu piu. Reactor is nou fixed. Dat is al heel snel. Bloep. Ja, we zijn weer van de Minecraft sessie. Gezellig toch? Ik ben al clear met mijn tasks volgens mij. Ik moet dan naar de electrical en ik moet naar navigations en dan ben ik clear. Waarom is dit zo... Waarom doen ze amper iets? Ik snap dat net. Maar hij bestoot het vertrouwen. Ik hoop het. Ik hoop het. Is het vertrouwen? Poef. Ik eerst naar storage. Het gaat lekker. Soort van. Psh. Nou, want niemand met deurmaatje alsjeblieft. Ik ben nog wel langer bezig. Graag. Waarom ben je nou zo lang bezig? Ik heb wel naar de reactor. Dat komt goed, hoop ik. Wat hierheen toch? Ja. Ik ben al letterlijk bijna clear. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Get on navigations.
Dit is echt het meest easy potsy wat ik ooit heb. Oh, ik krijg daarheen. Oh, mooi. Het is fixed. Dan maak ik nog een navigation en dan ben ik clear. Yay! Yay! Ik heb mijn tasks al clear. Oh. Waar is Yvonne? Henry. Ik kwam admin binnen. Dankjewel voor het abonnee. Henry. Waar is Yvonne? Ik zeg Henry letterlijk de zoekerballen killen. Nee, ik liep binnen en dat lichaam lag. Highlight, maar ik zeg Hiko die is heel snel. Ik heb letterlijk nog 1 task te doen en dan ben ik letterlijk clear. Vote Henry. Ik ben al klaar met mijn tasks. Wacht even, wie zei dat? Ik zeg letterlijk Henry, zoekerballen killen. Erik, wie ben jij? Er lag zoekerbollen daar al. Makkelijk. Ik weet dat om highlight. Ik skip fout. Dat is Henry. Heel snel. Ik skip fout. Henry, het Camera is staat Henry. Henry weer. Oh, nou ik heb skip fout niet, sorry. Skip. No. Oh. Het is ziek. Ik weet het net. Waarom geven meesten mij? Ik moet letterlijk in je task, in navigation, dan ben ik clear. Ja, ik ben klaar met mijn tasks. Oh, kut. Ploep. Zo, ik ben clear. Ik ben clear met mijn tasks. Ik ging wel letterlijk in de cafeteria staan en ik ging wel letterlijk hier staan en ik ging gewoon lekker doen. Ta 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 ta. Mooi. Oh. Mooi. Eerst op security shin. Ik ken net shin. Hallo? Ja, ik ken shin. Hallo? Yo, vote Henry even voordat er meer doden vallen. Ja, Is Ik bij heb één niks geval. gedaan. Oh. en je Henry, ik doe fouten. Ik of vind Hieke nog steeds verdacht. Ik ben letterlijk clear met mijn task. Dus eerst letterlijk toen ik dat dier zich het balkje van dat groene balkje omheen ging. Ik ben letterlijk clear met mijn tasks. Ik heb letterlijk gewoon lekker. Ik heb lekker Jansen Hey. in de cafeteria. Wie wil? Marije komt met mij, Jansen. Sure. E-girl, yes. Ik geef maar Marije. Oef. Oef. Ik heb zo'n hekel aan imposters zijn. Ik wou echt gelijk al doodgaan. Waar is Marije? Waar is Marije? Mike, E-girl. Mike Jere. Jansen. Ik ga achter E-girl. Ja, maar yes. Maar ik heb gewoon die Roblox is down. Ja, oh. Oh, dat is mooi op dit. Op zich, mooi op dit. Dit is niet Hieke toch? Ja hoor, ik ben Hieke. Purple is kinda sus. Ja, sowieso. Ik ben PS. Maar ik ging wel lekker doen met Marije. Twee Marijes. Ik praat Fries en Engels door elkaar. Ja, dat maakt het dan niks uit. Ik heb Marije. Maar jongen, nee, die doemersie. Maar is mij ook aan het streamen? Ik heb letterlijk geen idee. Volgens mij wel. Dan geven wij wel even de reactor fixen. Shit, het is voordeel van vlakbij de... Tada! Wie is nog een kleermachine tasks? Kom, nee! Oh, dit is echt net handig voor degene die... Ja, ik ben met Marije. Waar? In Security. Wie was er allemaal bij Ik weet wie Als niet. ik heel eerlijk ben, ik denk Remco. Ik kan nog een app in card swipe, dus ik kan niet doen als het was. Bij de reactor is het wel heel verdacht stil in Cookie. Wij zien het maar in de hand, ziet wij op. Ik zie maar 5 mensen opsluiten en iemand wie eruit, maar ik weet echt niet meer wie. Met wie maar... Ja, we waren echt met basically de hele groep. Ik zit nu te denken, wie was er niet? Want dat is de imposter. Wij waren. Ik ben de hele tijd Mai, zeg maar, groene Marije West.
Groene Marije. Ik heb die sabotage fix. Hieke was er sowieso, dat weet ik zeker. Ja, maar wij wie Ik hier? weet direct. Hieke is safe. Ja, volgens mij was jij... Ja, Remco was er ook. Die is ook safe. Nou is baklak. Nou is die enige baklak. Dat is Nee, maar dat- ik heb wel die sabotage fix. Ja, maar dan kies ik als een imposter hem Nou, fixen. Dan is baklak. Dan is baklak. nou, ook maar weg. Dat is baklak. Dat klinkt misschien heel dom. Want die had dingen Ik ben echt net goed in explaining things. Ik ben trouwens uitgegeven. Oh, ik heb al geen de plan, maar lekker thuis. Oh, jongens. Hij had Elise erin gestemd, dus... Wie gaat er als eerste voort? Ik weet niet wie er als eerste voort gaat. Wie gewoon er als eerste voort? Het is nou blauw, green, ding en... Die ik gevonden heb is Shape Sportcentrum op het Wand in Franeker. Klinkt deze goed? Nee! Nee. Een mogelijk heimfictie is Shape Sportcentrum op het Wand in Franeker. Was je hier naar op zoek? Nee! Ik heb een aantal plaatsen gevonden die overeenkomen met Sherwood een stukje bij jou vandaan. Siri, stop. Stop. Wat is dit? Hallo? Siri, ik kan je nooit op vregen. Waarom gebeurt er letterlijk helemaal niks? Remco, E-girl. Oké, het is Remco, E-girl, Maaike. Marije. Het is Anna, het is Anna, het is Anna. Het is Anna. Het is Anna. Ja, het is Anna. Yo, ja, het is Anna. Het is Anna. Ik pak emergency meeting. Ik pak emergency meeting. Doei. Ik weet waarschijnlijk wie dit wel de imposter is. En ik denk dat het Anna is. Want het is meer, wij zien machinaal opsluiten. En Anna komt in één keer van de horenkant wel. In één keer. Dus dat kan net zo snel. Maar ik ga niks hier. Ik wie bij de cafetaria. Ik moet hier een task doen. Dus ik ben daar toen heen gegaan. Ja, maar het klinkt wel heel suspicious dat machinaal in reactor. En Do komen ze pas later on. Dat klinkt heel sus. Dus ik stem op Anna. Nee, maar ik ben het echt niet. Ik zweer het. Ik stem op Anna. Klinkt een beetje sus. Ja, ik krijg het in één keer, dus... Ja. Het is, ja... Ik Als ben het het niet is, echt. het is, ja, gewoon Nou, eliminatie. closing succes. Ik wie het net. Ja, maar ik en Marije hebben helemaal niks met de Siki. Ik kan hem weer op een knopje drukken, sure. Oh, pak deze. Waarom gaat niemand 1, 5, 3, 0, zo'n. Pak niemand die bovenste? Dan moet ik dat weer wel zeker. Wie heeft nog net zijn tasks clear? Oké, daar zit Marije, hè? Het is gewoon... Hier, het is groen en Remco. Oh, wat? Oké, ik zie opsluiten met Maaike en die had niks dienen. En Hieke en of Marije is het net. Dus de matten voor blauw wezen. Maar wie heeft nog net task? Oh, want het is nog letterlijk een heel liesbitie. Ik heb alles dienen. Ik kijk al alles. Misschien een ghost. Ja, misschien een ghost, het kind zou wezen. Maar ik geloof het op zich ook wel. Ik weet 100% zeker dat Hieke het niet is. Want ik ben Nee. al de hele tijd met Hieke aan Ja. het live in de cafeteria. Ja. Op wie stemmen we nou? Want het is Donkerblauw. blauw, oké. Ik weet het net. Nou, ik denk Ik het ben wel. telkens woensdags om te zien als ik een deed iemand joh. Wat stemmen Marije? Oren, blauwe Marije. We hebben blauwe Marije en groene Marije. Maar blauwe Marije heb ik geen stem. Ik zweer, ik ben het net. Ja, er is maar één manier om erachter te komen. Ik ben het echt net. Jongens, dit is echt... Oef, wel een big brain imposter dit. Dit is maar Maaike. Dit is... Maaike get ik direct voort.
Waarom ben wij opsluiten? Ik ga rondjes. Ja. Het is Maaike. Jongens, het is Maaike. Ik kan net op die knop drukken, want ik kan het maar één keer doen. Had nou even een spookje in task stot. Ik ga met mijn Marije. Jongens, had iemand nou even op die emergency knop drukt? Als iemand nou even op die emergency knop drukt. Het is Maaike, jongens. Jongens, het is Maaike. Waarom hier geven we Maaike in dan? Ja, maar... Als iemand nou even op die knop drukt. Top. Dus ik klik nou op die knop. Nee, top. Wacht eens even. Nee, hier is niemand. Kom. Nou is het gewoon Maaike. Kom hier, Maai. Wie drukt er nou? Kan ik op die knop drukken? Dat popke van... Nee, op de kamer. Oh, ja, maar het is oren Maaike. Het is Maaike. Sure. Het is... Maaike. Maaike. Ja, sorry Maaike. Ja. Ja. Ik zag het. Ik zag het ook. Dit is echt gewoon... Ik woon al die reden knop daar op de emergency meeting en toen je het... Ja. Domme actie. Dank je. Zucht. Dus ook echt... een suicide fout. Ja. Zucht. Ja. Tadaa! Yeah! GG. Hoppakee. Dit wie echt een... Ik wil op die rode knop drukken. En toen, ja. Dat. Ja. Ik weet net, die vergeet al ongeveer 8 worden troll, denk ik. Kwartier 8. Nog 1 potje? Ja, waarschijnlijk wordt het dan 1 of 2 potjes, weer het. Maar dat op 2 mensen wacht zie op 1. Op 1. Maaike gaat lekker hier. Want nog even op 1 iemand wacht zie. 2 toch? We zijn met 8 en 10. Ja, met nou Jochen in call. Oh. Ja, daarom. Dus dat weet ik nou. Maar dan gaan we lekker beginnen. Nee, maar die is weg. Gaan we nog even lekker een potje doen. Zo, dan ben ik weer net... Ik wil... ik ben weer crewmate. Ik ben heel dit potje, heel dit toer ben ik nog net imposter west. Dus zo lekker. Oh, ik moet eerst hierheen. Poe. Poe. En dan ga ik naar admin. Dit is echt zo'n Lars actie. Praat Maaike ook Fries. Het is steeds bij de helft praat Fries en de helft praat geen Fries. Zeg ik nou Marije Vente of zeg ik dat nou verkeerd? Of ben ik nou gewoon blien? Waar is die phone? In appen. Ik zeg hem eerst net. Ik ben... wij winnen electrical. Ja, Baklak, Maaike, Hieke en ik waren in electrical. Op het moment. Ik wie admin, maar... Dan houden we alleen nog maar Remco, Henry, Anne en... Ik was op de security cams, maar ik kan me niet meer herinneren wie nou... Waar is. Ik skip gewoon ding dan de fout, want ik ben maar jou meesken en dan... Dat. Ja. Ik heb in mijn hoofd, voor mezelf in ieder geval, al 3 mensen gecleared, maar...
zijn dan alsnog 4 over, dus ik weet het niet. Oef, dit is echt een oef moment. Binnen 2. Oh, ik ga wel naar auto. De auto blind, waarschijnlijk wel. Hoeveel vingers steek ik op? Geen idee. Let's see. Njol. Dankjewel. Iemand die fixt die lacht en hopelijk wel. Hoop ik. Ik geef gewoon dit man. Poef. Telefoon, ik ken nooit om die... Waarom fixt niemand de lacht? Waar is je phone? In de electrical op een hele stapel meestal. Ja. Ik wie aan de rechterkant van de map. Ik ben hier niemand chinkom. Ik weet net wie, maar ik wie iemand chinkom. Ik ben echt onthouden wie ik chinkom. Maar, ja. Ik ben aan de rechterkant van de map. Ik weet electrical. Ik niemand chin kwam. Ik was electrical, ik was nog bezig. Ik voel net chin. Wie mijn groepje in electrical die lacht moet fixen. Ik wil gewoon het omklikken, maar toen zei ik die body lezen. Dus toen had ik het report. Nee, ik was bezig. Ik ben net bij. Ik ben net bij. Ik weet het ontfixen. Oh jongens, ik weet nou eigenlijk wie voort is. Lars is voort. Ah. Dan weet ik dat ik. Nou, Ik skip weg de fout, want Yup. ik wil lekker iedereen lekker de tasks doen. Hoe sneller wij kleben en hoe sneller wij hebben. Zoek het zo maar zo zeggen. Kees en ik wat van? Iedereen, alles. Dus ja. God. Er zijn nog steeds 2 imposters. Ik ga lekker naar admin. En dan Marije. Net mijn Marije. Die is echt heel sus van Marije. Storage. Oh, ik ga eerst wel even dit doen. Tum. Mattie, jouw Fries praten, ja. Oh, dan maak ik weer terug naar admin. Oh. Wat doet Hendry dat nou? Hendry, dat is Elise. Draaien, zo'n, of jou, Ian. Ja, doet het! Top. En dan maak ik nou electrical en dan ben ik clear volgens mij. Electrical, ja. En fix wiring en dan ben ik al clear. Het is zo makkelijk. Waarom doet iedereen het best zo makkelijk? En maak ik wat deze dwan. Poef. En ik maak deze dwan. Ik wil even checken wat ik clear weer. Ja, ik ben clear. Dit gaat lekker. Dit gaat goed. Woep woep. Woep woep. En dan. Ben je goed? Waar is Electrical, ik zeg fan van mijn wiet zwart. Ben ik net meer zeker. Ja, oké, ik ben meer telkens. Van mij had zwart zien. Je had idee maar het echt zien de fan kiezen, dus. Ik ben bij hen zwart. Ja, ik was bij weapons. Ik ben bij reactor. Ja, met volgens mij roze als het goed is. Ik als zwart stemt. Ik ben op het laatste wie nog maar. Oh ja, dat was blauw. Ik weet het net. Ik ben bij reactor. Gewoon lekker zwart stemmen, dat is wel leuk. Ik ga zwart hier. Klinkt Pizzie racistisch. Oef. Paklak is wel zus, ja, heel zus. Kunnen wij echt maar van? Ik ga waarschijnlijk na dit rondje stoppen met de livestream. Ik doe nog even mijn laatste tasks clear. Uploaden. Ik ben nou toch een spookje. Kloep. Kloep. Mental breakdown. Do-do-do-do. Do-do-do-do-do. Do-do-do-do. Ik zit bij... Ja, jongen, dit is even random nurrie, maar ik alles clear. Haha, kutblanke pak. Oh, dat mag ik net zeggen. Sorry jongens, ik moet wel netjes wezen. Ik vind dat soms even. Net
Oh, www. Extra www. Oeps. Oh, iemand is je... Oh, ik ken dit net wel. Dit is wel echt heel gemeen. Wie kent je heen? Shit. Het is Elise. Reporten, Maaike. Goed zo. Waar was het? Waar wie die? Wie had de report überhaupt? Maaike. Maaike, die zei niks, maar ik zeg wel bij Maaike. Maaike hier een report bij storage. Ik help Maaike maar even, maar hij wil een report bij storage. Oké, wie was er met mij in electrical? Ik denk dat Henry het net is. Ik was in electrical samen met Marije dus. Ja. Op wie heb je gestemd, Anna? Ik denk dat Roos het is, want ik ga Henry zien kwam en ik die bij dus en ik ga hem eigenlijk een taal meiden en ik ben dan eigenlijk op vaker staan dus en ik hierbij ik ben Roos heel even zien kwam en wie ben ik net zien. Maar Marije was bij mij in electrical. Ja. Maar toen de lochten kapot werd, zeg ik ergens een roze iets voorbij geleid. Toen ik weet iemand of Maaike safe is? Ik kom de lights fixen. Ik kom naar de lights. Weet iemand of Maaike safe is? Ik denk dat roze of wit is. Ik denk dat het wit is. Dan denk ik ook wit. Ja. Ik heb wit. Maaike, je moet even stemmen. Ik heb per ongeluk al op roze gestemd. Ja, het is echt zo dom van hun. Dit is echt... Oh, wacht. Haha, dit is echt zo dom. Ik ben allemaal jongen, ik ben clear. Ik geef een cha-cha. Cha-cha-cha-cha-cha-cha. Cha-cha-cha-cha-cha. Hey, cha-cha-cha-cha. Cha-cha-cha-cha. Pa-pa-ram-pam-pam. Ik get echt gewoon. Jongens, oh, dit is wel een mooie storytime Mahike. Begin even met storytime Mahike, want wist. Dit is de matte toch wel gezien. Wie storytime is. Ik kan volgende week waas, kom ik op televisie. Als die jongen hier een keer en dus mij en andere TikTokkers. Waarom wat Oh, je moet abonnees nog bijwerken. Ik weet net dat hij de abonnees bijwerkt. Ik heb letterlijk geen idee. Oh jawel, Daniel. Jongens, die reactor. Lekker bezig. Hoppa. Zullen we nog even Ian pot zien dan? GG, Henry. We gaan nog even Ian pot zien dan? Dan Ian pot zien? Dan Ian pot zien. Dan gaan wij beginnen. Wat even. Degene die ik vertrouw, die maken me ideeën. Ik vind het zo eng om imposter te zijn. Ja, top. Maar als je nog gaan, dan gaan wij weer. Ik vind het echt eng, Elise. Ben net de enige. Ik ging Elise helpen, dus ja, ik was even weg. Maar snap, ik ben heel dit roer ben ik nog geen imposter geweest. Helemaal net. Ja, ik was het aan het einde. Ik ben gewoon net. Dit is het laatste potje van Joet. En dan gaan we lekker, nou ja, helaas deze livestream stoppen. Ik ga naar admin, Ja, je kan naar de tasketje, want mijn hol zit ervoor. Oeps. Mag ik swipe card? Ja, ik moet swipe card. Doep. Oh, het is al fixed. Waarom ben ik met die? Storage bij de fuel tank. Oh nee. Ik week cafeteria. De streamer is de. Ik ben bij weapons.
Ik was met Marije. Ja jongens, de streamer is D. Ik wil gewoon lekker streamen en je maatje met D. Dat is gewoon echt leuk. Ja, waar die dat? Zieke, waar die dat? Ja, weet ik net. Iemand die dat. Ja, imposter. Net leuk. Ik moet mijn task van, oké? Ik vind wel vandaag dat... Toen waren toen die support en toen... Ja, ik weet niet wat er na is gebeurd. Daniel standaard, toen ben ik daarna geabonneerd. Oh, sorry, hij maakt... Oh, arme Mike. Hé, waarom ben ik een andere kleur? Ja, precies. Dat best net lastig, daarom. Nee, dat bij 3 join je gewoon te laat. Ik ben ook groen. Ik wil niet groen zijn, maar ik ben groen. Oh, dat is toen ik de imposter. Oh, dat is goed. Ik was me er maar uit, joh. Maar waar was het lichaam? Geen idee. Wat? Het lichaam was in storage. Ja, andere bij de Marije. fuel tank. Ik zei wie stemmen oranje eruit omdat hij hier een rare kleur had. Nou. Ik zeg we stemmen Remco eruit, want hij accused random mensen. Ja, klopt. Maar ik ga nog een app in swipe, dus ik zeg skip of fout, want ik heb geen flauw idee wie het is. Ja, dat wil ik. Ik denk een skip. Oké, als iedereen... Mike zit gewoon te stream snipen, ja. Nee. Ik heb gewoon skip. Oeh. Oh, dat niet. Nou, remmen mij. Oh, waarom is het zo Ik was aan dom? het bij Ian Blue en of zo, want dan denk ik dat ik niet zo goed splitten. Ik heb met beet van. Mag ik dit wel? Ja, ik mag dit wel. Oh. Chill, dankjewel. Oh, dat ging net wel. Oeps. Ik heb wel naar de reactor. Dit vind ik echt voordeel bij zo'n spookje. Oh, wacht, wat wil ik nou heen? Dit wel. Oh. 1, 2, 3. Oh, 1, 10. Badoem. Matthijs, ik ben volgende week een waasje op televisie, is my action. Time to take a break. Oh, ik moet alles bij navigation doen. Waarom moet ik alles bij navigation doen? Wat is dit? Time to take a break. Ik zal liggen als ik D ben. Oh. Dat klinkt een beetje heel erg verkeerd. Oh, ben ik nou al clear? Bijna. Oh. Tasks complete. Met B. Oh ja, ik ben al nog met B. Oepsie. Leuk hoor. Yeah. Matthijs is daar mij dan action. Ja! Ik hel al clear. Al mijn tasks binnen clear. Nou, mag ik wachten. It's time to take a break. Voor, ja. Ik heerlijk een hoedje. Maar. En bier. Jongens, net al een bier als je hem net 18 plus binnen. Dankjewel. It's time to take a break. Ik heb echt Hewitt mijn make-up dien. Voor waarschijnlijk alleen deze livestream. Dit is echt, jongens, dit is heftig. Nog mee inzoomen. Oh, ik is wel mijn make-up sinds je eyeliner. Wow! Ik ben echt, ja. Ik weet niet. Ik heb lol, oké. Ik heb lol, ik ben lol. Time to take a break. Cafetaria ben het waar? Oh, Marije en E-girl. It's time to take a break. Waarom? Sst! Oh. Die kaartverzakking. Yo, ik wil bij Matt B. Ik ben bij admin. Ik wil even iets zeggen. Het heeft niet met het spel te maken. Dus ik zeg niks voor of zo. Alleen, mijn kat die ligt naast me en die ging net blazen in haar slaap. Dat moest ik even delen. Oké, dank je. Mooie informatie. Heel belangrijke informatie. Maar ja, ik zag de body ook. Ik liep achter suikerbollen aan en we kwamen beide de body tegen. Suikerbollen was me voor.
Ik weet zeker dat... alleen maar mijn tasks. Robin weet zeker dat ik het net ben, Marije. Je staat wel fancy op Tumul, dankjewel Thijs. Ik kwam van admin, toen ging ik naar cafetaria en toen met Ik heb trouwens nog één visual task. Iemand zin om mij te verifieren straks. Ja. Ik kan alle tasks doen. Maar ik heb geen idee wie het zou kunnen zijn. Ik moet er nog 2. Die met bij dus, een reactor. Ik skip. Ik weet het niet. Ik skip het. Ik skip het. Oh. Ik sta heel fancy. Thijs, was nog een keer dat die foto is maken bij een professionele fotograaf. Nou ja, Sven is net... Mijn collega Sven is dan geen professionele fotograaf. Denk ik. Sorry Sven als dit just. Ik ben niet geen professionele fotograaf. Sorry. Maar zijn we bij iemand anders. Toen hebben we die foto maken. Het is ik nog precies hetzelfde shirtje wat ik nou heb gewonnen heb. Dat is dus net... om op te scheppen of zo. Maar dat. Anna is het net. Oh shit, yeah. Oh, ik ben echt burg. Het is altijd Patsy Zaru, dan gaan wij helaas stoppen met deze livestream. Ik mooi lekker een uur, ik lekker livestreamt. Geweldig. Oh, ik ben met die. Oh. Waarom bloos heet die was je 4? Hing je. WCD. Haha, nice. Oh. Het is Anna. Oh, Anna is daar. Wie is dan aan de andere kant? Zoekenballen, shit is zoekenballen. It's time to take a break. Waarom zie ik bijna niemand ooit venten? Oh, Michael left the game. Oh, Michael left the game. Oh. Ik wil bijna klimmen. Admin. Oh. Ik weet niet hoe de rest het zag. Want jullie zijn allemaal gewoon blind. Ik weet de beat. Wij weer in die sabotage Ik weet niet wat bij een groepje. We moeten nu sowieso wel voten. Want er zijn nog 2 Ik kijk in Ik ben de hele tijd bij... Ik ben echt bij een groep gevlogen. Dat ik toen u ook hoor, dus ik weet net waar die toen heen ben. Ja, ik kwam dus correct admin hierin en toen zeg ik kijk de body lezen en toen iemand een correct report. Ja, volgens mij komen we achter me aan, ja? Ja. Ik zie maar een groep daar toen gong die ook 2 gong toen. Voor ik naar admin daar Jim gong naar het ding staan. Ja, wie? Ik kan sowieso verify dat ik het zelf niet was. Volgens mij was iedereen erbij toen ik Hoi SB, Yellow is zus. Ja, vind ik echt. Yellow is zus. Wie O2 dan? Wij wie een admin. Ja, wij wie een admin. Ja, ik kwam correct binnen. Ik wie bij die... Ik kon net echt iets mooi pikken, dus... Ik wie bij die cijfercode bezig en toen kon ik op oké klikken en toen werden er... Ja, ik zoek er dus echt in en toen wie die opeens report. Ik vind, wie kwam dan binnen? Anna vind ik sowieso niet zus, want die liep met mij mee en... Was dit een keer maar Ronald? Nee, ik ging net maar Ronald man. Ronald ging je fries. Ik denk dat die oranje is, maar toen zie je trekt echt alle Rubicon in groepen en die ran op e-sport. Ja, dat is wel weer. Ja, ik vind het niet super goede redenering, maar ben het een soort van mee eens, dus ik vote in ieder geval. We moeten wel iets, om heel eerlijk te zijn. Ik weet het echt niet. Ik denk dat het oranje is. Heerlijk dit, Engelse titels in het Fries. Ja, mooi hè. Helemaal mooi. Tje. Oeh, nou nog één. Het is Marije. Wie is het nou? Als er niks gebeurd is, Marije. Sad, ja heel sad. Ik bleef gewoon letterlijk steen. Alle spookjes. Spookjes, maar not geen tasks. Multitask, dan hebben we gewoon. Dankjewel.
Dat weer mijn spookje verhaal. Want ik heb al mijn task hack wel alle. Lol. Er is dan letterlijk één dingetje. Hier ken ik je vriend, maar hier kan het wel verstaan. Oef. Ik ook. Ja, wie is het dan? Is het letterlijk wel eentje? Is het letterlijk 1 of 2 tasks? Ik heb even kleren. Ben je weer klaar? Oh. Jongens. Jongens. Dit is toch net handig. Dat ben een boer van mij, sorry. Ja, nice, even. Go. Go, go. Als iemand liefde... Oh. Wie heeft er nog geen tasks? Oh. Het is Marij. Jongens, stem nou gewoon even. Wat is dit? Voor kutpotje. Ja, stem weer op. Geef erop. Doe dan. Toch iets. Het is Marije. Het is Marije. Wie doet nou even... Doet niemand emergency call? Dank je. Ik vind het best wel sus. Ja, ik ook, want waarom ging ze net binnen maar je toen een reactor sabotage? Omdat je anders wordt gekild. Ik ben ook niet echt naar binnen gegaan. Ik ben in het midden blijven staan. Hele logische redenering. Ik vind zelf Baklak zus. Hij, voor mijn gevoel leidt hij een beetje in naar alle reactor en O2 lopen. Ik denk sowieso met. Ik denk dat het eigenlijk... Bij die sabotage van O2, dan moest iemand wel daar naartoe om te fixen. Maar ik denk toch, ja, als ik naar admin was gegaan, dan hadden we sowieso verloren. Maar zo wie Ronne krijgt dus al jaar nog en die reed die stil en toen waren wie stil. Ja. Dus daarom zit ik reed. Maar wie heeft zijn task nog niet af? Ook roep ik naar de ghost, want maak je task af. Ik ken het net weg, want ik ben de hele tijd bij blauw en ik ga blauw, die zei, ik weet net, maar ik wil gewoon even zeggen, ik ben het net. Oh. Mijn suspicion gaat naar geel, maar ik vraag me af waarom zijn de tasks nog niet klaar. Ook geesten, je kan me horen, maak je tasks af. Oeh, ik heb mijn, ik heb ook al zo af, oeh. Ik weet niet wie het is, maar de tasks zijn bijna klaar. Maak ze gewoon af. Ik skip in ieder geval vote. Nou, ik had alles af. Ik denk eigenlijk ik weet het echt niet. Als iedereen zijn tasks afmaakt, dan zijn we klaar. Waarom stem je op mij? Ze moeten gewoon hun tasks doen en dan is het clear. Dan is het clear. Is het echt gewoon clear. Oh, jongens. Dus ik kies echt op in de holletje dat ik zit van jongens, maakt je nou gewoon die tasks al. Dus al eigenlijk 1 of 2 tasks, dus dan ben je clear. Oh ja, je hebt zo dat groene balkje wel, maar dat is bij de live chat ervoor. Maar het is letterlijk een ambitie. Dus ik heb alles clear. Ik heb alles clear. Oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, mijn woep woep. There we go. Wie het nou? Potver, als we het nou wie uitstemde. Dan wie het issue in. Ik zei het toch. Wie lekker. Maar jongens. Doen we hier is het electrical even met jongens, wij gaan deze livestream beëindigen. Dankjewel iedereen die mij hier. Like en subscribe.
ja, like en subscribe. Volg mij ook op TikTok. En ja, iedereen mag mij volgen op TikTok. Maar wat is die TikTok? Hieke.ig. Zeker volgen. Ja, zeker volgen. Dankjewel echt iedereen die meedoet. Voor de meesten die mee willen, dan misschien de volgende keer de Discord zit in linkje in bio. Dat is het linkje voor de Discord. Dan bedank ik iedereen die mee die u het showen. En dan misschien volgende week geven we weer een keer Among Us spelen. Yay! Wie het nou? Good idee. Maar doei iedereen! Hoi.